Het is vandaag de dag van de diabetes. Nou denk ik zelf dat een hoop mensen nog niet zoveel van diabetes weten. Kunt u ons wat meer over diabetes vertellen? Ja, dat kan. Er zijn twee typen diabetes. Je hebt een type 1 en een type 2 diabetes. En daaraan verband nog gewoon bij andere subtypes. Maar als je de type 1 en de type 2 neemt, is het grote verschil tussen een type 1... Dat vaak op jonge leeftijd ontstaat en een type 2 is meer de ouderdomsdiabetes van vroeger. Insuline wordt geproduceerd in de afweerskier. Dus bij iemand met type 1 diabetes doet die afweerskier echt helemaal niks meer. En bij een type 2 diabetes doet die afweerskier dus nog wel wat, maar niet voldoende meer. Dat is eigenlijk het grote verschil. En dat is eigenlijk in het heel kort gezegd wat diabetes is. Als je geen insulineproductie meer hebt, dan betekent dat dat de suikers die jij eet, die worden normaal gesproken vervoerd door de insuline naar de lichaamscellen toe, om die lichaamscellen van energie te voorzien. En op het moment dat je dus niet voldoende insuline meer hebt of helemaal niet meer, dan komen die suikers dus niet bij de lichaamscellen terecht. En dat betekent dus dat het lichaam geen energie meer krijgt. En zo'n dag als vandaag, helpt dat? Nou ja, de diabetes is natuurlijk een wereldwijde ziekte die echt wereldwijd voorkomt. Hè? Dus zo'n Werelddiabetesdag is daar wel een goede dag voor om toch weer te laten zien van nou, deze ziekte is er. En het is een chronische ziekte die bij heel veel mensen voorkomt. Met name de type 2 diabetes komt heel veel voor. En dan komt het toch wel even weer onder de aandacht. Dus het helpt wel weer even om de ziekte diabetes op de kaart te zetten, zeg maar. Nou heb ik gehoord dat er heel wat nieuwe ontwikkelingen zijn op het gebied van de behandeling van diabetes. Kunt u daar wat over vertellen? Ja, dat kan. Laat ik zo zeggen, ik denk dat het van belang is om in eerste instantie even een klein onderscheid te maken in de soorten diabetes die we hebben. We hebben dus aan de ene kant de diabetes die optreedt op jonge leeftijd. Zeg maar even voor de leeftijd van 25 jaar. Daar is in de afgelopen jaren niet veel aan veranderd. De behandeling is en blijft de behandeling met insuline. Dan hebben we daarnaast type 2 diabetes. Dat is wat we vroeger ouderdomssuikerziekte noemden. Waarvan we nu overigens weten dat je dat ook op veel jongere leeftijd kan krijgen. Die vaak met medicijnen wordt behandeld en inderdaad daar is behoorlijk wat in veranderd de laatste jaren. Er zijn meer medicijnen gekomen en er is ook een middel wat ingezet kan worden als medicijnen niet meer helpen. En dat is dan een middel wat Victoza genoemd wordt. Dus ja, er zijn inderdaad daar op het front van de type 2 diabetes verschillende nieuwe ontwikkelingen.